Silke Faja van de Groningen Midden. Even wachten. Lukt dat? Ja. Zo. Ja, is dat warmworst? Hey. Pierretje en Silke Faja van de Groningen Midden. Een vonger.
Kom maar. Zeker. Oké, wat ben je? Ja, ja. Ja, goed zo. Goed zo. Ja, beestje. Ja. Nee, nee, nee. Altijd, hè? Goed zo. Oh. Nou, nog een keer. Goed zo.